Wij zijn heel wijs met de graftrommels, ja. Ik hoop dat onze nazaten ons dankbaar zijn. Je praat er over 50 jaar, dat ze dan denken van, goh, dat als ze toen vroeger hier nog een rest werk gedaan hebben om dat netjes weer te onderhouden. En net als ik net verteld heb, dat ze ook 's winters met heel slecht weer toch weer netjes opgeborgen werden. Want daar hebben ze toch veel te lijden, van vorst en regen en daar hebben graftrommels heel veel van te lijden. En wij denken op deze manier wel het beste is om dat op deze manier te doen. En hoeveel haal je hem er hier in Elslo? We hebben hier 9 graftrommels hebben we hier in Elslo. Zo, waar gaat de reis heen? Ik ga de richting Veenhuizen. Ik ben heel benieuwd wat de heren nu voor trommels meenemen. Ik was al een beetje gewaarschuwd, dus ik ben benieuwd. Ah, daar zijn ze. Kijk eens, ja. Ja, zo zien ze er dan uit. Ja, ja. Ja. Oh ja, hier is het pootje af, ik zie het. Ja. Ja. Nou, ik zal... Ja, dat is beter. Zijn deze trommels nog te redden? Ja, deze trommels die zijn heel goed te redden. Het lijkt wel van niet, maar het is wel zo. Er zitten weinig lelijke gaten in. En ja, goed, kijk, wat je natuurlijk ziet is dat die stopverf, die gaat drogen, die gaat barsten. En dan krijg je dus narigheid, dan krijg je dus druppels in de trommel zelf. En dan gaat het heel erg hard. Is het met graftrommels zo dat er geen twee gelijk zijn? Nee, dus altijd, elke keer zijn we weer verbaasd. En dat is dus het mooie. Als je dan zo'n trommel krijgt en je doet de deksel open, dan ruik je natuurlijk al de oudheid. En dan is het gewoon, ik noem dat lezen. Hè? Dan ga je dus de krans lezen. Dus dan ga je met een papiertje, schrijf je op wat je ziet en wat je mist. En van lieverlee ontdek je hoe ze zo'n krans in elkaar gezet hebben. En het is altijd anders. Ook de oplossingen van de trommels, die zijn ook elke keer weer verschillend. En dat is juist zo vreselijk leuk. Ja. Het is ja, ik vind het zelf wel mooi om toch op een begrafenis dan later een graftrommel er neer te zetten van hoe of wat. Kijk, de tegenwoordige tijd wordt het eigenlijk gedaan met een krans en wat bloemen. Maar dat is ook met een paar maanden is dat ook weer weg. Maar dit is heel langdurig. Dat blijft gewoon bestaan. Ja. Hoeveel tijd heeft u hiervoor nodig voor het restaureren van deze trommels? Van deze 2 trommels, nou, ik denk dat we daar toch wel minstens 2 maanden voor nodig hebben. We zitten natuurlijk niet elke dag te restaureren. We zijn altijd op woensdag bezig, vaste prik. En dan op donderdag. Ja, en als het nodig is, als er tijdsdruk is, dan pak ik nog de andere dagen om er verder aan te werken. Dus ja, ik ben er wel een tijd mee bezig. Maar goed, afraffelen heeft ook geen zin en dan gaat het niet goed.